De Volkstuin van Kolmersweg is een groot succes. Op het stuit binnen de 20 leden actief binnen de vereniging. Een aantal leden is er van jongs al aan mee opgroeid. Er binnen hield niet meer mensen die het varske producten hebben willen. Je kan haast wel spreken van een hype. Daardoor beginnen er steeds meer mensen zelfs met je tuin bouwen. Er zijn toch wel een heel soort mensen die sinds zeiden van wij willen onze eigen groente verbouwen. Het is natuurlijk leuk om te verbouwen. Maar ik wist nog zeker hoe het groeit. Het groeit langzaam, het groeit goed. Je wist wat erin stappest. Net altijd slaagt het alles. Maar we hebben ik als item min of meer of net maar vergeefwerkje hier op deze tuin. En dan wist ik gewoon dat het lekker is. De Volkstuin hier de stiklaan van de Zwartborkerij Mariënsaten. Dat is intussen een prachtige geerwerking worden. Want de bewoners van de Zwartborkerij binnen ook actief in de Volkstuin. Zo houden ze mijlkoor de boel netjes. Alle planken voort. Hier. Zo. Ja. En waarom doe je hem dat? Ja, ons schintermeisje. Ja. En wat komt er uiteindelijk al in? Of wat zit hier al in? Grente in. Ja. Ja. Zomers. Grente in. Ja. En eet hij hem dat uiteindelijk al zelf op? Ja. Ja. En wat vind je hem zo leuk om dit deur? Zo leuk. Ja. Ja, dat is wel leuk, ja. Vorig jaar stiet er zelfs een wachtlijst voor de volkstuintjes. Meesten willen haar grinten en fruit hield niet meer zelfs verbouwen. Nevens het bestuur jouwen de meesten die een tuintje hebben het net gauw op. Want dat het echt niet meer kan. Een soort willen is er op de volkstuintjes zeker wel. Het stimuleert me kwam er ook wel weer. Die een had een tuin en die woont netjes door, wordt toen ik netjes en je komt erbij in kwam, want je bent vaak, nou ja, zoals nooit postjes. We praten in mijn kwam, we praten erbij en wat heeft er erin en oh, heeft er de jerpel er al in? Oh, nou, wij doen het nog net, we wachten nog even en nou ja, help je me kwam er wat en je praat wat mijn kwam er. Het is een sociaal gebeuren, ik.